In het Piepermuntenfabriek in Snits draait en rattelt het overal. Er moet heel wat gebeuren voordat een piepermuntje klaar is. Het begint met suiker. Nou, suiker, als er gewoon in een deeg dorst, dan bloedt dat net aan elkaar zitten. Daar is dus een plakmiddel voor nodig. En daar gebruiken we een Arabische gom met gelatine oplossing voor. De suiker, Arabische gom en gelatine worden mixed met water. En dan komt er piepermuntolie bij. Dit recept is geheim en leidt ergens in een kloes, zodat andere piepermuntmakkers de olie net stiekem nijmeidje kennen. Als alles mixed is, krijgt dit mooie witte deeg. Dit is pepermunt. Dit kerst in principe gewoon eten. En is dit lekker? Ja, dit is pepermunt. Dit is de smaak van kinkpepermunt. Heerlijk. Smaakvol, hè? De 7 piepermuntklonten rol je naar de volgende machine. Hier wordt van de deeg een mooie rjochte lapen maken. De stampers zetten de nammen op het deeg. En dan worden de rondjes uit de deeg drukt. Nou, hier begint het al heel erg op piepermunten liedje, hè? Kinkpepermunt, klein beetje. Maar het is nog zacht. Dus het moet nog even een droogje. Dit droegje bad verderop. Hoe en hoe lang het droeg het, mij wij net veel meer. Want ook dit is een geheim. De muntjes binnen nou hut en roegelier van de boon. Ze kunnen twee kanten op. Naar de inpakafdeling of ze komen in deze grutte bakken terug. Hier bewaren we nog wat extra piepermuntjes voor de inpak, zodat de machine nooit stil komt te staan. Die mensen die horen in de gaten dat de machine goed moet rennen en dat de piepermuntjes goed in het roltje komen. Dus als er wat meer is, kunnen ze ingrijpen, kunnen ze zorgen dat het voorwerk goed rent. Hier rol je de roltjes dan van de baan af en we zien ze hier rollen. En Reinoud, hoe spreek je hier? Ja, ik ben gek op pepermuntjes. Oké, ja. Oh, bedankt Adrie.